Ik raan! Ik raden je niet op, als waren waar. Ik raan! En ik lood die aan met ons taub te ranen. Hier wil we een gouden tijd hebben en daarbij God kennen leren. Welkom lieve vriend, welkom to dit programma Ik Raan. Dankzij dat u van jou de was op radio en op YouTube. We willen van jou wieder Pedro Teichrup zijn hier hier. Hij is een amigo wat ik in Bolivien kennengelernt heb, maar wat nu krijg in Chaco, Paraguay wonen deed. En we zijn nu krijg in Chaco, Paraguay een studie van Exalta Jesus. En we haben vijfmaal, weet niet als u dat vielleicht op YouTube checken deed, dan is het een programma Eier, maar im Radio wordt het eine week Eier, je was dan normalerwijs wo dat gespeeld wordt. En toen heb ik Pedro zijn geschichte hier, het wordt vierde bekering weer. En dat weer, hij had een leven waar hij mensen wil moorden, er doodmaken, waar hij wil bloos vechten, er kampen. En wie vol haast, en wanneer starf ik zijn mama en kreeg. En dan op eenmaal vangt de Heer Jezus aan hem te arbeiden en te reden. Hij kreeg een bibelspeler, een audiobibel van wat missionaren van Canada, er 1960 had hem die gegeven. En waar de Heer Jezus hem reden deed. En wat hij met een persoon taub durchvingen kan, dat hij dat aannemen kan, dat Jezus hem raden kan, dat Jezus hem verzeihen kan. En dat hij zich bekeren kan, dat hij naar Jezus komen kan en omdraaien. Dat weer een wonderbare geschichte bij toe. En aber von da fängt das Leben nochmal so reich an, wenn das wirkliche Leben fängt staan an, wenn Jesus du nennt nicht so, Pedro? Wo ging dein Leben dann wieder, als du Jesus gefunden hast? Krijg als ik had Jezus aangenomen, weer dat zo leeg. Ik had zo'n ervaring van Heer Jezus en dat leven dat ging zo schijn. Maar ik wist dat. Ik wil het thuis zijn van een kolonie, als wanneer dat het wird zijn, dan willen die mij volsnemen, of die willen mij ergens wat onderdoen, dat ik dacht dat we een grote vervalling geven. Zo, van maandag naar middag, ik had het thuis gezegd, dat vielleicht mijn zesde, en wat dinsdagsmorgens, dan maandwegsmorgens, dan wordt mijn paard aan. Als ik dan afstond. Wanneer had ze die bekeerd? Om zondag of maandag? Maandagmiddag. En maandweek wordt die paard aan? En maandwegsmorgens als ik afstond, dan had ik mijn papa voor mij in de bril en ik had zijn voet voor hem gezegd. En hij zei, du hast die bekeerd en du hast die zum Zoeten bekeerd. En ik zei, dat is niet zo. Ik heb me bekeerd, ik heb me te Jezus bekeerd. En denzelfde dag bij mijn arbeid, de mensen die komen aan en die zeiden, hast du die bekeerd? En ik zei, ik heb me bekeerd en ik heb Jezus aan mijn hart. En ik werd mijn arbeidstijd los. Ik moest mijn andere arbeidstijd zetten. En ik ben niet meer welkom thuis. En ik nam dan pak op en voer dan even weg. En wo ik wil blijven, wist ik nog van. Toen gaf dat dan ganz frisch in een kleine gemeente. Dat man niet hebben. En ik voerde even met weer met het jaar. En ik zei, wer maar wel, die kon me metnemen. En toen waren dan een jonge leer en die nam me dan met. Dan had ik weet niet voor hoe lang, heb ik dan op Campo Chihuahua gearbeid. En ik zei, dan de ganze tijd het jaar gevoerd. En ik heb aan mijn eerste leven veel geleerd. Ik heb immer meer gezegd en immer meer gezegd. Wat door mensen komen die staden mij zo op wegen echt te veel vrouwen hoor aan geestelijke leven. Zo, dan komt de tijd, ik word onder druk en als van ik onder depressie weer. En ik duid mijn geestelijke leven op zijn. Ik vind het tijd lang en Heer Jezus laat mij helemaal toch. Wat wist van die, wanneer ik opwijk, wat ik aansluip. Immer hoor ik, hoe is die leven. En wat ik een dag
dann war ich heute an viele Predigen empfohlen, aber ich einen Tag dann nicht wieder kann. Ich fall einfach an. Ich kann nicht, ich habe keine Kraft und ich kriege eine frische Kraft, ich kriege eine frische Vergebung. Und dann fange ich so an zu kämpfen. Für das Leben, das ich habe. Und ich habe Sieg gekriegt über mein Leben. Und ich habe dann zijn Fanschuhe voetgefahren naar Pylon. Wohnst du Ram? Door woon ik dan. En dan heb ik viele Kämpfe gehad, wo die so tun mir immer angeräumt, aber ich habe immer war sich. Weil ich den Heiligen Geist an mich habe. Und die für die Kämpfe? Und die kämpfen für mich. Krijg an diese Kämpfen, wat ich dann hoor, habe ich meiner Freund gesagt, wat mir dann viel geholfen hat, diese Kämpfe durchzudrehen. Und sind wir dann in die Städte gefahren. So, du sagst al wie, ab einmal erst ein wie, wer kommt da dazu? Dat is ganz wat interessant. Dan, ik vond dan Säuer schmecken Mial. Okay. En dan, dat war dan mijn novia. En ik heb me dan Luda bevrijd met haar. So. So, en als we dan... Die werden jong bevrijd als je naar de States voeren, niet zo? Ja, 1 jaar bevrijd en dan voeren we naar de States. Als we naar de States voeren, dan voeren we in een Engelse kerk. En dat was zeer goed. En ik heb zoveel moed gevoeld aan de States. Van Heiligen Geest. En ik heb zo opgebouwd gevoeld. En een dag dan had ik zo toen me aangepakt en ik moest me laten opereren. Dus ik had einfach mijn blinddarm die weer hostig bis van oprijden. Dan moest ik me laten opereren en dan werd het een zware tijd voor mij. Dan verstond ik niet hoe maak ik dat durch. Als ik dat durch weer ik zeer dankbaar voor dat wat ik durchgegaan weer. Dan vroeg ik, waarom komt dit aan mijn leven aan? Dan zei God, ik wil mooie gemeenschap met die. En ik had dan omvang mooie gemeenschap met God te leven. En dan zijn we aan de stad ook weer getrokken aan New York, de laatste tijd. En ik heb veel ervaring gehad aan mijn geestelijk leven. En ons heeft dat zeer goed gegaan. En we zijn teruggekomen van de stad. En nu zijn we aan Chaco. So, sei ganz kurz hier im Chaco, dass je hier wohnen, nicht so? Ganz kurz zijn we hier, voor een paar weken in eigenlijk Chaco. En we hebben hier een geestelijke kerk. En we hebben Jezus. Zie, en dat is alle weten. Jeder dag, die is met ons en die gleicht dat. En je hebt de Bibel. We hebben de Bibel. Een phone, een boek, een audio, zoals die hier staat. Dat is alles de Bibel. Vielmal sagen die Menschen, dat is de Audiobibel, dat is vom Feind, aber ich glaube, dat alles is alles de Bibel. Dat is alles vom Heiligen Geest. Amen. Eingegift. Wow, interessant het leven. Wo Gott die von Mörder zu einem Menschen vermerkt. Ich schau mal, und das geht wie du siehst, im Feind mal in einem Porträt zu mir, dass du hast einmal gedacht, ich will Mörder sein, aber irgendwann wisst du, wo eine Zeit kommen, wo du was Gutes lernen wirst. Und ich glaube, als wenn der Heilige Geist die von klein ab dort ein bisschen weitergelassen hat, du wirst eine Zeit kommen, wo das was anders sein. Und ich glaube, du wirst von dir auch kriegen, die Zeit. Und ich freue mich sehr dafür. Als wir zum Schluss kommen, wo ich die Frau, als du noch irgendwas zu sagen hast, oder Mut merken, oder was immer du noch sagen was zu den Tauhörer, dass du dann dort nicht kriegst, sagen kannst. Wenn die das sehr schwer ist, das ist eine Zeit, wo du sehr viel lernen wirst. Wenn du kämpfen kommst, hier nicht auch mit kämpfen. Gott wird uns nicht versehen, lassen, dass die so tun und so versehen können, dass wir das nicht wollen drehen können. So, Verfallung kommt, und du kriegst, merkt der Heilige Geist ans Reuer, zum Menschen merken und zum Gott tun.
So, geef nicht ab, Freund. Amen. Amen. Dat stoor ik ons met aan. Dankzij Pedro dat je van jou rijdt weer je debuut te zijn. En ik mag ook die God te zien wensen dat de Heer Jezus mag ganz vol en die zijn met vol het vuur. En ook zo in die vrije dat je kunnen wieder voor Jezus brennen. Wo immer je bent. Als je hier länger am Chaco blijven of op de mond bent, wo immer je bent. Dat je kunnen brennen voor Jezus, want het loont zich. Voor onze opperstunden in Jezus te leven. En zo mocht ik ook die leven toch hier God te zien wensen. En dat u krijgt zo'n krachtvolle, machtvolle leven kunt leven als Pedro en zijn vrouw Sarah van jouw leven doen. Fang een kerk waar du die kost thuis veilen, waar de Heer Jezus kan die een leraar zijn, dat de Heer Jezus die leren deed wat de Bijbel meinen deed. En dat u ook wanneer du kamp voorkomen, zoals Pedro zei, dat u trotzdem opstonden kan en wieder leven met hem. Dankzij dat u van jou hier erbij was. God te zijn, bij het nächste Mal. Ciao, ciao. Dankzij dat u van jou erbij was. Wanneer du Frauen hast, wat mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.